Goedemorgen. Johan, een bijzonder slieplakje hier. Goedemorgen. Ja, sorry. Ja, sorry. Ik kon nergens slapen. Maar gisteren liep ik langs de gaas. En ja, ik had een plek nodig om te slapen. En dan ben ik eigenlijk hier terechtgekomen. En hoe slaat het op een kerkhof? Ja, ik dacht eigenlijk dat het rustiger zou zijn. Alleen die klok hier achter me die slaat om het uur. Om het half uur. Maar ja, verder ligt wel lekker. Nou, ik kom uit Den Haag. En ik wou een actie doen die eigenlijk nog nooit iemand heeft gedaan. En dan om aandacht te vragen voor daklozen in Nederland. Dus ja, ik loop 2000 kilometer langs de grenzen van Nederland. Langs de hele kustlijn. Ik heb Den Helder al gezien. Enkhuizen, Volendam. Ja, daarna ben ik weer langs Almere omhoog gegaan. En ja, dat doe ik als dakloos persoon. Dus ja, ik slaap ook buiten en zo. En alles wat ik heb gekregen, heb ik of gesponsord gekregen... of gekregen van mensen die ik tegen ben gekomen onderweg. Maar dat klinkt nogal als een avontuur dit. Ja, het is leuk. Het is echt het is leuk. Het is een aanrader voor iedereen eigenlijk. Waarom? Ja, zeg maar, hier word je man van. Je leert overleven met niks. En ja, je gaat echt een beetje een andere kant van het leven leren kennen. Nou, wat heb ik allemaal gekregen nou? Slippers, gevonden op het strand. Een broek van moeder Tineke uit Urk. Heb ik altijd bij me. Zo, ik ga gewoon mijn hele tas voor jou uitpakken, joh. Handdoek, ook gevonden op het strand. Even kijken, wat heb ik hier nog? Ja, Capri-Sonnes. Maar loop je de hele tijd op blote voeten? Was het maar zo'n feest dat ik minder last van blaren? Nee. Ik heb geleerd, ik doe gewoon altijd mijn schoenen uit, want het ruikt... Ja, jongens, wees blij dat er geen neus op die camera zit. Echt waar. En ja. Nou mag ik wel alles gaan inpakken. Goedemorgen. Goedemorgen. Is dit een actie of zo? Sorry mevrouw, Hè? wat zegt u? Wat zijn jullie aan het doen hier? We zijn aan het filmen. Oké. Moest het speciaal bij een kerkje zijn? Ja, ik ben met een project bezig. Ik loop 2000 kilometer langs de grenzen van Nederland. Oké. Als dakloos persoon. En dan slaap ik ook buiten en zo. Nou heb ik mijn spullen allemaal netjes aan het inpakken. Ja. En ik wil eigenlijk aan Nederland laten zien hoe het is als dakloos persoon. Want heel vaak mensen denken alleen drugsverslaafd. Ja. Maar ik wil eigenlijk aantonen dat mensen als u en ik ook gewoon dakloos kunnen worden. En zo kom ik dus allemaal hele leuke mensen tegen. En nou mag ik een bakje koffie drinken bij mijn vrouw, is toch geweldig. Nou, even mijn slipjes nog opruimen. Dit is het eerste seizoen hier. Ik krijg voor 12 hier knop hier, maar ja, dan is het altijd weer afwachting. Je moet een soort geduld hebben. Maar ja, dat is het mooie van dit vak. En hoe zit het met jouw geduld? Oh, dat zit wel goed. Want als jou hier nou zitten te wachten, waardoor je om de tijd weer terug te komen? Ja, wat lezen, wat muziek luisteren. En als ze misschien wel een angeltje mooi. Nou ben jou hier weer als bregenwipper, maar de situatie hier heeft ik een heel skoft oorswest. Wat wie hier aan de hoorn? Nou, deze bregen was eerst zelfbediening voor de recreatievaart. Maar ja, goed, dan zetten ze het proces in werking. En dan wachten ze net totdat het locht op green is. Dan gaan ze door red green heen. En dan zou het proces van de sensoren zeggen van pam, stop. Ja, en dan loopt alles stil.
Dus we kunnen eigenlijk concluderen dat we hier een soort gesodemieter. Ja, heel veel storing. En ja, de bregen dan omheen doen, dan zie je de inwoners van het eiland hier de vast. En hoe blijft binnen de meesten dat jou hier nou binnen? Goed. Ze zijn alle tevreden. Ze weten nou zeker dat de bregen weer del komt, dus geen klachten. Ik ga zitten in het grootste gedeelte in Wommels. Ik ga in Wezem zitten. Baardhek zitten. Jesterlittens zitten. De Zuiderzeebreg in Makkum. Allingewierhek West. Hemmensenbreg West. Parregé West. Tjerkwiet West. Eemswoorde West. Bolsert hek zelf nog gewoon. Dus ja, genoeg ervaring. Hoe sjugge jou je werk? Wat is jouw functie? Wat jet al bij een goede bregenwipper? Ja, je moet goed opletten, je moet alles in de gaten houden en je moet zorgen dat de bregen de krees bijleidt. Dus het onderhoud is misschien en dat soort dingen, ja, er al bij. En hoe zit het met jouw sociale vaardigheden? Want je hebt een soort met meester te krijgen. Ja, nou ja, dat moet je ook aardig onder controle hebben. Je moet iedereen in waarde letten. En dat is het belangrijkste, want ik zeg ze altijd, maar ik ben hier elke dag dat ik hier ben je te gast. Ik en jongens van een hoes staan en de andere dag kom ik weer. Maar ja goed, ik moet me gedragen. En hoor zeggen ze de meesten van, we willen dat maar hè. Ah, jou hebt wel het imago van een stoere bregenwipper. Zeg maar die zonnebril op en die tatoeages. Ja, dat is meer, lijkt het meer, hè.